Hey, hallo, dit is de soepkool in Venlo voor de 24e brandbeer boetezitting. En die beginnen we zoals het huurt. En waar we ook altijd mee begonnen zien, 24 jaar geleden, met de radio. En de radio is direct bezig met de top 1111. Hier Tim en Ruud. Lukt het allemaal nog? Ja, we zijn echt goed uitgekomen dit jaar. Yes, het is gelukt. Het kan niet. Het was een plaat vergeten. Zal een plaat vergeten zijn, hè? Nee? Maar het is wel veel, hè? 1111. Was de liefst niet langer dan andere jaren? We hebben alles nageteld en ook dit jaar wordt het exact 1111 liedjes. Net als vorig jaar. Net als vorig jaar. En dan begint ze om 9 uur 's morgens. Dat is even doorbieten, maar het is echt te gek. Maar het is kapotmekerijen. Kapotmekerijen. Het gaat nu pas echt beginnen volgens mij, hè? Volgens mij uit de komende 4 dagen gaat het doen, of niet? Lekker kapot of 4 dagen, gek. Tim, we hebben er nog één, de nummer 1. Ja, zal ik even kijken wat dat is? Ja, kijk eens even en start hem in. Oké. De nummer 1 van de top 1111 is... Wiel Vestjes met Als de sterren door boven stralen. Onder huren jongens. En gaat ze best. En ik woon in de Wien en het in het Ven. En geloof mij dat ik mich de been moet rennen. Want oven en oven zal ik toch zien. In het Ven in de maneschijn. En als de sterren door boven stralen. En als de maan door boven heringen heen. En dan ergens in het groen van scholen. De nachtegaal, hij leeft de sleetje zee. Dan wil ik wandelen, dan schandelen met mijn beetje. Zitten als moele benen van koel, nemen een beetje. En als de sterren het op boven stralen. En als de maan door boven heringen heen. En wie dat er niet gelooft, die gelooft het maar niet. Die heeft ook nog nooit in de ven gevriend. Want had u dat wel, dan had u gezien wie schoon dat die maan nog scheen. En als de sterren het op boven stralen. En als de maan door boven heringen heen. En dan ergens in het groen als scholen. De nachtegaal, hij leeft de sleetje zee. Dan wil ik wandelen, nog schandelen met mijn beetje. Zit ik als moele benen van koel, nemen een beetje. En als de sterren door boven stralen. En als de maan door boven heringen heen. Jongens, laat nog eens huren. Ik huur ook niet, kom op jongens. En als de sterren het door boven stralen. En als de maan door boven heringen heen. De nummer 1 van de top 1111. Kijk eens, is het niet fijn? Mon amour. Christopher Rijn en good old Wiel Vestjes. Goedemorgen Venlo. Daar zien we weer. Allemaal gezond en wel. We hebben nog meer in de lappenmand gelegen de afgelopen weken. Vingers, ik wil vingers zien. Half Limburg is krank geweest. En nu zien we er allemaal aan toe om de vaste overheid te gaan openen. Over een paar minuten is het 11:11. En dan gaat het helemaal los. En dan zien we met z'n allen weer op het juiste moment gezond aanwezig. Net op dat moment
dat de Limburgse vastelovend Oost-provincie binnenvalt. Hier zien ze. Binnenveld, nog eens een week lang hups aangeteld. Preferent zijn altijd vastgesteld. Dit is het jongste op de wereld. Zoekel, wat is het? Hey, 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 hey. Zoekel, meer komt springen. Hey, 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 hoppa. De wetse winter springen steek. Dit is daar de wekker geen. Een biesie spek met eonbeek. Alvast de lovensleetjes draait. Hij werd ze winter aan dat kon. De voicemail al het aangedaan. De blik op uw gelukheid stond. En 1 minuut wilde beslot. Door met die hij. Ja, dat zijn weer alleen. En nog eens angezien. Want die werd in de heen. Het was de loven Limburg binnenveld. Maar dat ze weken lang het afgeteld. Referent zijn altijd vastgesteld. Dit is het jongste op de wereld. Zoekel, laat ik horen. Ho, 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 ho. Kom uit, hij winters nog. Zoekel, laat ik horen. Ho, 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 ho. Wie geeft het gaas naar op? Als was de loven Limburg binnenveld. Is dat het jongste op de wereld. Hey, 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 hey. Zoekel, springen. Hey, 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 hey. Wetse werden overwinnt, omdat sie stimmt der Schere dringt. Van 6 keer zien er les niet trekt, maar aan de hoes komt geen idee. Maar wetse werd nog leven maar, de liedjes door de straat kwaad. Die hoedje vaste longen graag, en de snee dat is de staat. Met die hand, dat zijn weer alleen, en daar is aan de zee, want hier is iedereen. Kom aan! Het was de longen, Limburg binnenveld, maar is de weken lang het afgeteld. Referent zijn altijd vastgesteld, dit is het jongste op de wereld. Dan gaan we met z'n allen. Ho, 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 ho. Kom uit, hij winters nog. Zo cool. Ho, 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 ho. Hier kijkt het gaas naar op. Dan gaan we. Het was de loven, Limburg binnenveld, is dat het jongste op de wereld. Kellen van voet, die snap, moet wat verbreed wordt gedaan. Die wordt vliegdag op het gaas getrapt. Zo cool, die handen nog in, klappen. Hey, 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 hey. Wat is er nou? La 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 la. Super! Het was de loven, Limburg binnenveld, maar dat is een weken lang het afgeteld. Referent zijn altijd vastgesteld, dit is het jongste op de wereld. Zo cool! Kom uit, hij winters nog lastig hier. Hier kijkt het gaas naar op. Als was de loven, Limburg binnenveld, is dat het jongste, het allerjongste, is dat het jongste op de wereld. En de show de vastelovend. Hoi! Spik en Span doet zusteren, de LVK-winnaars van 2015. Drinken we nog een tas koffie of iets anders. En het zou leuk zijn als je dadelijk terug zult komen. Dat is zo zeker. Geef ze een goed applaus, Spik en Span! Hoi! En kijk eens hier achter mij. Een van de mooiste prinsenkapellen uit de provincie. Stijgt heen zomaar Beos uit de Venlo. De prinsenkapel die verbonden is natuurlijk aan het Venlo's Vastelovensgezelschap. Jokers onder leiding van ten hier Sef Gubbels. Sef, goedemorgen, alles goed? Goedemorgen, uitstekend. Geweldig goed, dank je. We zullen hier van nog willen huren. De kraker, de nummer 1 van Venlo van 1950. Van Sef Hendricks. Uit het Ven. Shingele Shingele Boom. De eigenlijk natuurlijk vastelovend hit. En dat is natuurlijk de opmaat naar de binnenkomst van Jokers. Dus ik zou zeggen, Sef, ex-LVK-winnaar. Zet hem op. En doe het allemaal met deze opening van de vastelovend vanuit Venlo in de Zoepkool. En het is weer vastelovend.
Pilletjes op het kastje. En toch maar alleen aan de lied. Het is oké, we gaan weer bieren waaien. Gelijk mij achterveel, stek wie een kind. En als ze nemen ze aan die elke hangen. Bakbakkers, Limburg, we gaan weer. Vasteloven, vasteloven. Singelen, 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 singelen. Vasteloven, vasteloven. Dat is welloos. Vasteloven, vasteloven. Wij daar aan een stak. En we houden op de kissen waar het vasteloven is. Singelen, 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 boem. De venlodeel begint door jongensbanding. Op het eerste seintje van de joekers aan. En met de biertjes in geluid aan huren. Vuur de klokken en geen traan. Het masker voor het penop die kunt geschoven. De vastelovens altijd op bezoek. Dat zit in iedere venlodeel geboren. Dat houdt niet meer. Dat doen we allemaal. Vasteloven, vasteloven. Singelen, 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 singelen. Vasteloven, vasteloven. Dat is venloos goed. Vasteloven, vasteloven. 3 dagen aan een stak. En we houden op de kissen waar het vasteloven is. Singelen, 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 boem. Dankjewel, Prins Ruud de Tweede en zijn adjudanten Jorg en Bram. Goedemorgen, welkom in nog eigen Zoepkoel. Door wordt gegroeid ziet geworden, wordt je ook jeugd hebt doorgebracht. Oren en weken hier in de geut hebt gelegen en er weer uit ziet gekropen. En geworden ziet tot dit prachtig dreespan van 2015. Hoe gaat nu ga ik ook verzoeken iets doen erbij te komen, Bram en Jorg ook. Want jij hebt de belangrijke taak vanmorgen, om 11:11. Ik heb de klok niet precies bij me. Voor ons heen, in gans Limburg en de zelfkant en de voorstreek er ook bij. En Lanaken de vasteloven te openen van 2015. Door gij de heer. Dank u wel, Tom. We doen hier namens Joekes en namens Joekes Dreespan 2015. Goedemorgen Limburg! Goedemorgen Valkenberg! Goedemorgen Schilden! Goedemorgen Watsen! Goedemorgen Tuggeler! Goedemorgen Venlo Zuid! Goedemorgen allemaal! Goedemorgen Ateraaf! Goedemorgen Wous! Zeker! Hiermee verkloren wij de vastelovend officieel voor geopend! Dankjewel. Geen gedaan. Dat is het hoog tijd, want ik weet dat ook stumbanden, vooral de van Jorg, prachtig zijn. En we kennen ook kapjes natuurlijk al van afgelopen jaren hier in de Zoepkool. En volgens mij staat er een fantastische medley klaar die ons helemaal de vastelovend in luidt. Dus laat gewoon met de prins heerlijke medley van Jorg, Bram en vooral Ruud de Tweede. Dan gaan we hier, hè. Ik hoor nog niks. Maar de intro is toch al lang, dus we kunnen er nog even over herhalen horen. Goedemorgen, Blariak en Trio. Wat hadden we nog niet gezegd? Goedemorgen, Serum. Goedemorgen, Grubbenvors. Goedemorgen, de Grashoek. Oké, alles goed door in de Grashoek. Ilse, ook fijn dat je er ziet. Welkom in het stadje van Lol en Plezier. We gaan weer. Dan weer ik 's morgens wakker, dan zit ik vol met joeks. Dan voel ik heb de dagelijkse sleur weer weggeboekt. Dan kus ik eerder Milke en ik zing zo wie beloof. Hallo, hallo en het is weer, maar wat zing ik in de hoofd? De kerstboom steekt er nog, de
de lampjes branden ook. Ik wil de ganse die dan, maar het is nog niet zo heet. Ik heb al 33 dagen, die was de loven in de kop. En net dat pien, dat uit zo'n pien, ja zingen. En ik ben zo lang dat alles voor het begin, dan is gestopt. Dat zou wat zien, dat zou wat zien. Vroeger was het nog geen 3 dag te behappen. Maar op vandaag moest ze vanaf kerst overweken op de lampen. Trek eens alle joeksigheid al op. Ik heb al 33 dagen en stak in mijn kaart. En dit was de loven in de kop. Hallekie dallekie dee, hey, hallekie dallekie dee. Alle gevallen van vallende man is een vallende kwalles idee. Hallekie dallekie dee, hallekie dallekie dee. En wil je het net zoals ik vallen wie wil? Zing dan hallekie dee. Kent je het grote opdrachtlied nog? Dit is het grote opdrachtlied. Want de opdracht stopt nog niet. En dit gaat die beste vallen. Wat ging er als dit liedje vallen? Dit is het grote opdrachtlied. Met een opdracht stopt nog niet. En als geen stom niet mag je concentreren. Opdracht toch nog zien. Met een opdracht stopt nog niet. En als geen stom niet mag je concentreren. Opdracht toch nog zien. Wie het was, wie het is en wie het weer zal. Als 200 zien, dan geeft de carnaval. En dat precies hoe wie er altijd is gewoon. Dit was de loven, dit was de loven. Dit was de loven, blief wat duizend jaar bestaan. Dit was de loven, blief wat duizend jaar bestaan. Hatsje! Weken zit ik in een dag te hopen dat ik straks in bed weer goed kan slapen. Maar ik denk alleen maar wat te draaien. Ik weet niet wie ik lig, wat kom wat kleien. En dat ik de nieuwe liedjes ken. En dat ik er met de vaste loven nog wel ben. Wie weet dat ze vlinders in de boek weer ik pas kwiet. Als ik door de voeten zitten en dan op en de boeren en hier ik niet. Ja, dan ben ik alle piepels, alle vlinders en die penningen en die pieken en de ganse film kwiet. Vaste loven samen! Hoi! Het Prins heerlijke trio van Jokes, dankjewel. En goeie op de vaste loven in Prins Ruud II met zijn adjudanten Jorg en Bram. Hey, Zuma en die gewoon heen stoon en die brengen gewoon maar al die grote hits van Bram en Ruud van de afgelopen jaren. En dan moesten ze kijken, allemaal die mensen die verkleed zijn, die voor aanstaan met een lachende gezichten. En ja, kijk eens, hij is gewoon Frans Teun, is dat Frans? Goedemorgen. Wie is het? Het Gert. Wie? Ja, een beetje ziek geweest. Oh, dat moest me niet aansteken. Nee, die is ook ziek geweest, toch? Ja, maar ik ben er weer bovenop. Ja, maar ik sta nu in de zoepkuil en dan wist het, dat is de beste medicijn. Ze is het zijn moeder, de zoepkuil. Zoepkuil. Zoepkoel. Hé, is dat Paul? Is dat Paul? Dat is Paul Heine. Dag Paul. Hé, dit heet de accordeon, dat betekent maar één ding. Die mensen zeggen. On de gang! Kom deze kant op, ja, binnen lui. Ik
ik kon achter te gaan. Versie moet toch beginnen, maar u dat is een fan. Veel gewoon nu achterin, wie een boemeltrein. Huur die melodie, die vergeet zich gar niet. Kom op, veel gewoon, het rol, ik kun ze om. Hey, zij! Laat die huren! Zingen! Ja, wat is dat prachtig en allemachtig. Hij zingt weer op de genker, is de minder. Zie! Zie! Dus de wind die is weer daar. Hey! De wegen! Hoe is dat feestje? Hoe is dat feestje? En we gaan nog niet naar huis. En jongens, in de vaste avond. Let op. We fantasie, zie nee met oxurie. We gaan nu achterin, wie een de boemeltrein. Die melodie, die vergeet zich ja niet. Kom op weer goed, het rol, ik kun ze om. Hey, zij! En dan wil ik de hele seizoen goed huren zingen. Let op. Ik tel tot 4. 1, 2, 3, 4. Ja, wat is dat prachtig en allemachtig. Hij zingt niet op de genker, is de minder. Zie. Zie. Dus de wind die is weer daar. Heb je zin in een feestje? Kiko. Het is een zoete toon, veel wel een beetje gewoon. Het is beschutt geweest, het wordt een prachtig feest. Huur die melodie, die vergeet zich ja niet. Kom op weer goed met rol, ik kun ze om. Kijk. Laat ik huren. En nu die 10.000 mensen en doe ze op de televisie. We gaan zingen. 1, 2, 3. Ja, dat is dat prachtig en allemachtig. Het zijn weer op de genker, is de wind daar. Zie. Zie. Dus de wind die is weer daar. Hoe is dat feestje? Hoe is dat feestje? Geweldig. Hey. Dank u wel. Het volgende liedje is een nieuwe single. En het refreintje is heel gewekelijk. Ja la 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 la. Ja la la. Ja la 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 la. En we beginnen met klappen in je handjes. Gaas. Liesken is een knap
verleid. Het zit niet wie zie zich weg. Alle blond erop het komt, een mini rutske goeie moed. Er ziet aan een stap bekeerd, om een nekker wie doet bekeerd. Je weet dat wie je nerven niet, de kindste wist ik niet. Die handjes, hoe zien de handjes? Ja la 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 la. Zing het! Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Hoe zien die handjes? Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Klappen met die handjes! Hey, hey. En dan vandaag het hele laat zingen. Stikken we die handen aan je. En dan wil ik je huren. Lieske get op joggen dan, lekker harde negenkant. Hadden blond erop het kop, een mini-rutske goeie mond. Hij ziet aan een stap bekeerd, al een nutje die doet bekeerd. Klinkt dat wie je nerven niet, get stil die stikkie. Hoe ziet die handjes? Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Het zo! Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Die handjes! Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Nog even keer! Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 En een schöne vanavond, tot ziens! Dankjewel, Paul Heijnen. Frans Teunis pakt ik in de krok. En dan is er weer binnen een paar dagen bovenop. Frans Teunis, gans vanuit een streekje naartoe gekomen. De reacties komen vanuit het ganse land binnen. Bijvoorbeeld via Twitter. Hashtag 4 keer de B en dan de Z. Samen met Tobias, met Horten en Stoten aan het kijken naar de boetezitting op televisie. Jammer van het vele wegvallen, terwijl ik er de gans niet ben. Dus dat kan ik niet zien. Marcel Adams zit lekker toe de boetezitting in het kijken luisteren. Want het is weer een beetje te druk in de stad. Nou, iedereen zijn eigen keuze en Natasja zit. Vastelovend kan echt beginnen. Tijd voor de boetezitting op L1 Radio en TV. Want we zitten natuurlijk ook nog altijd live bij ons op de radio. Talent, de ganse morgen, niet talent. Winnaars van het Tiener Vastelovens concours, het TVK. 2 knappe meiden uit Limburg en Boor die al jarenlang zingen en ook al heel doen bij de nummer 1 hebben gezeten. En dit jaar is het gelukt. In 2015 wonnen Suze en Larissa het TVK. Is dat niet wauw? Goedemorgen Limburg! Sie sorgen Jüngste en werden Sprüche auf ihre Hand. Sie legt die Chille, mein Strom.
Larissa. Larissa, moet ik het geven. Speciaal voor vandaag, alstublieft. En ik heb er einde van plastic gekregen voor dich, Suze. Van Dine Vriend. Dat zij zit dat Dine Vriend is. Dus moest ik de groeten doen van het chef. Is het dan oké? Ja, is goed, dank. Is die een dag dan wauw? Ja, zeker. Oké, dankjewel. Geef ze een groot applaus. De winnaars van de TVK. Suze en Larissa. Uit Limburg en Boor. Of is de volgende keer? Ik kom wel eens met half vaste op plaatsje. Met er heen van alles en nog wat te zenuwen. En in Afferde hebben ze ook altijd met half vaste zaterdag hebben ze een half vaste optocht offeren. Dat is leuk, het is nog een kijken. Dat is op zaterdagmiddag. Dit jaar, even kijken, 14 maart. En ik was er vorig jaar aan zo'n beetje iedere wagen had het komende nummer erop staan. Het was echt een enorme hit. En die komt ook nog eens uit het Pielhazeriek, uit Venrooy. Geef ze een groot applaus voor Stuterbal en de SRV-mannen. Wij gaan een Stuterbal doen en dan hebben jullie hulp mee nodig. Dus ik loop er een steekje van lol en plezier. Ik denk, ik kan niet meer in de watten. Dorstig. Ik loop hier dat plein op. Druk, niet normaal. Stampusvol. Op een gegeven moment zakt iedereen door de knie. Op iedereen door de knie. Dan op de grond. Zakken, zakken, zakken. Hier weer doen ze het dan. Gewoon zakken. Allemaal door de knie. De Hierenzaal, de ganse hal, Stuterbal. 1, 2, 3, 4. Hey, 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 hey. Hey, 2, 3, 4. Oké, zoeken. Tot aan 3. 1, 2, 3. Niet normaal, de Hierenzaal, de ganse hal, Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. Niet normaal. Hier is aan de Gansenhal, Stuterbal. Niet normaal, nee, hier is aan. Och, die jongens toch. Van de schrik nog niet bekomen, loop ik verder. Tenminste, dat probeer ik, want het is hartstikke druk. 10 meter verder, bestel ik mij een pilsje. En kijk me zo er eens aan. En iedereen zakt weg door de knie. Ik denk, god, wat krijg ik nou dan? Iedereen zakt door de knie. Tot op de grond. Ja, gaat goed. Ja, gaat heel goed. Hansen doet het goed. Kessel doet het goed, Meel doet het goed. Niet normaal, de Hierenzaal, de ganse hal, Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. Niet normaal, de Hierenzaal, de ganse hal, Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. Niet normaal, de Hierenzaal, de ganse hal, Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. Niet normaal, de Hierenzaal, de ganse hal, Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. De Hierenzaal, de ganse hal, Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. Niet normaal, de Hierenzaal, de ganse hal, Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. Ja, wat kost dat nou zo'n Stuterbal? 9,50 volgens mij hoor. Zo komen we uit! Hey! De SRV-mannen, dames en heren, met de Stuterbal voor €8,50. Nou, dat moet misschien ook wel de productie hebben gekost van de LVK-inzending uit Heerlen van dit jaar. Van Herrimenie Miserabel, die zomaar plotseling per ongeluk tweede worden op het LVK. Hier zien ze voor ons live gans vanuit het Winkbuleriek Herrimenie Miserabel. Op. En de knapste mannen voorop, daar zien ze. Hoi Tom. Dag, goedemorgen. Wat fijn dat ze bij ons bent. Ja, gaan we dat er hier de tien voor hebben?
Dames en heren, dat zijn we dan in Spiezerhout. Heerlijk! En dit is Joep van Wijk en dan zingt het nummer saai. Want dat is het niet. Super saai. Ben je klaar? Dat is allemaal live, hè? Ja, voor allemaal live. Ja! Hij gaat saai! Hey, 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 hey! In de zee daar zwemt een haai. En die gaat naar links en die gaat naar erbij. En die eet graag in Thai Thai. Nee, bestichter Patricia Pai. Saai. Saai! We spelen naar links en we spullen naar rechts. Niks is geuler, ook niet naar seks. En is er klaar, dan drinken we bier. En is er op, dan beginnen we weer. Hop, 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 hop. Ontzettend saai. Solo van Miserabel. Allemaal. Saai, lai, lai. Ontzettend saai, saai. Wij zijn zo saai, saai. Ontzettend saai, saai. Nog een keer. Nog een keer. Saai. Zit je al wakker? Dan komt Goed zo, Joep. Een applaus voor Joep van Wijk. Ongelooflijk. Venlo. Vasteloven samen. Wat ontzettend leuk als je er allemaal zit en nog zit. We hebben het straks al stiekem geoefend. Maar we doen doen het nog voor een de keer. echt. Doen Ja. het voor de echt. Even nog één keer Want we oefenen. hebben namelijk aardbeien, zo steeds dat. Onze aard. Van boven de grote riolen. Oh. Ja. Maar hij snapt het echt waar. Onze triangelman. Oh. Van Herben de Miserabel. Even oefenen. Even oefenen. Maar we helpen hem een beetje. Ta, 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 ta. En dan ding zeggen. Ding. moet je- Keihard. je De moet- hele zoekploeg. Je laat er niet goed uit. 1, 2. Eén meer. Kom op. Nog één keer. Nog één We zijn keer. nu dabba da dabba da dabba da dabba da dab. Wow, wow. Daar gaan Daar is we. het. Daar gaan we. Wat dit is. Dat kan nog komen. 1, 2. 1, 2, 3. Springen. Vastgelopen. Wat dit is. En dat kan nog komen. Ik heb het rood, geel, groen voor de ogen. Is het niet u? En dat is een burger. Met de vaste loven op beweging zeggen. Is het niet leuk? Dat is het laag. Die zware glans alleen niet op de maat. Komt-ie! En... Ik zoek een aardig beetje niet, die ziet mij ook wel staan. Misschien wel die met niks aan ze gaan. Ik vroeg wat wil ze drinken, maar weet ze wat het zijn? Zeehoes, Hou af! Nog niet misschien al wat is. En dat kan nog komen. Ik heb een rood, geel, groen voor de ogen. Dit is het niet u. Dat is een burger. Met de vaste lopen beweging zeggen. Is het niet vroeg? Dan is het laat. En we staan de glans alleen hier op de maat. Voor carnaval geboren, dus ging ik naar de Helderaan. Om mensen kennen weer een stukje slieden op de strand. Ik vroeg wat wilt je drinken, maar werd ze wat goed gezegd. Zeg hoe, hou af, nog niet bezien. Maar wat dit is, dat kan nog komen. Zingen! Is het niet u?
vasteloven met de regen zeugen. Is het niet leuk? Daar is het laat. En de stormenkrans alleen hier op de maat. Soms zit er even regen, maar dat maakt toch gar niks uit. Wat hier niet is, kapel gedaan. Dus zingen het niet goed. Je weet hoe van de lente, het is vasteloven stief. Al wisten die mannen die brengt de ganse. En maar wat dit is, dat ken je nog. Is het niet nu, is het niet nu, dan is het en met de vasteloven uit bewegen zeugen. Is het niet vreugd, en dan is het laat. En die stormkans alleen hier op de maat. En dat is speciaal voor Hollanders. La la, oh la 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 la. La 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 la, la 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 la, la la. Hoeft de morgen naar de pot, maar wordt eraan. En dit is de laatste zin, nu stopt de plaat. En wat dit is, dat kent nog wel. Zing Limburg! Hermenie Miserabel doet heerlijk. Nummer 2 van het LVK van 2015. Ongelooflijk. Kon ze het volgend jaar. Hé, hou af. Zij goed! Wat de winkel. Zij goed, hou af. Alaaf. Dag lief Limburg! Schöne Wasserhof! Morgen is optocht in Heerlen. De allergrootste optocht van de ganse provincie. Zenden we live uit vanaf Orf 1. Vanaf het Pancratiusplein in Heerlen. Allemaal kijken morgenmiddag naar de grote optocht van de Winkbulen. Radios live op L1. In 2004 stierf op 89-jarige leeftijd door Nico Ploem in Kerkrooy. Dat is mooi, hè? Dat we van Heerlen overgaan naar Kerkrooy. En stel dat hij niet was gaan himmelen, dan was hij afgelopen december was hij 100 jaar geworden. Nou, dat is natuurlijk wel een reden om eens te kijken of we de liedjes van de Nico Ploem nog kennen. Daarvoor heb ik een speciale man. Oh, daar is ze. Jean, kom eens zien. Is echt in zijn Nico Ploem outfit. Jean, welkom in de Zoomkool. Dank je. Werden de liedjes van Ploem nog echt gezongen in Kerkrooy? Heel veel werden die gezongen. En door alle harmonieën gespeeld bent op de optocht, is nog zeer populair. Dus terecht dat we er nou aandacht aan besteden. Ja, zeker. Nou, de trap op. En dan hebben we een paar prachtige accordeonistenkijkers op de bühne. Dat zijn de koorlieds uit Kerkrooy samen met Jean-Noël. Geef ze een applaus voor de Nico Ploem. Schick en stram, jeder dran, aus ein feiner Jardemann. Versteht, wat er niet, wenn der op Manöver geht. Jeder Schatz, blond und schwarz, töt der an sie Jarde hat. Oh, du treue Jardemann. Schick en stram, jeder dran, aus ein feiner Jardemann. Versteht, wat er niet, wenn der op Manöver geht. Jeder Schatz, blond und schwarz, töt der an sie Jarde hat. Oh, du treue Jardemann. Wir hauen ihm 100 Stall mit alle Staatspölle. Doch fehlt noch eine Forsche Hand, blaue Vierwelle. Ihr seid je door de Hanekop, und jeder Tore fest. Dat der wo Jansus Randenmann, dat wo genau Wild West. Tip, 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 en de handen jeder op schiet. Hotte, Honder in der Stall, Hotte, Honder in der Stall. Der Hahn ist eine sexy Kannibal. Hotte, Honder in der Stall, Hotte, Honder in der Stall. Der Hahn ist eine sexy Kannibal. Hotte, Honder in der Stall, Hotte, Honder in der Stall. Der Hahn ist eine
die mokkel, ja, die pul, die wil ik kutsen. Ja, die mokkel, ja, die pul, die wil ik aan. Die maakt me hier, die maakt me haar, die maakt me val, la. Die mokkel, die maakt me dol. Ja, die mokkel, ja, die pul, die wil ik kutsen. Ja, die mokkel, ja, die pul, die wil ik aan. Zonkelen! Die zijn de putsen weer, aan bekjeren mollig en rond. Ze zijn 40 klauwen, zo wie me dat zegt, zo weet je dat maat ik je zong. Ze zijn 40 klauwen, zo wie me dat zegt, zo weet je dat maat ik je zong. Kijk, rutje, meisje, kijk ze die gaan. Kijk wie ze lachen die gaan. Aan het mulcheren die zijn de putsen weer, aan bekjeren mullig en rond. Ze zijn 40 klauwen, zo wie me dat zegt, zo merk je dat maat ik je zong. Ze zijn 40 klauwen, zo wie me dat zegt, zo merk je dat maat ik je zong. Alsjeblieft, Adiervano! Jean-Noël en de Koolhitse, Oes Kiergroot, dankjewel. We hebben weer kunnen genieten van de Nico Ploemsfeer. Dankjewel, dankjewel. En goeie reis terug naar het riek van de Kiergrootse Vastelovensverein. Waar we maandag zien met de L1. De ganse optocht van Kerkrooy, dat duurt 18 uur. Om de uit te zenden bij ons live op televisie. Ik huur iets in mijn uurtje over het Volendam van Limburg. Oh, besticht dat? Hey! Goedemiddag Limburg! Bjorn! Goedemiddag Venlo! Besticht dat? Uit het Volendam van Limburg, uit Grommevoors. Schietbaar ben ik het! Iedereen die een liedje maakt. Oh, hier stonden ze. Kijk, hier stonden ze. Volendam. De hoest maar een liedje te maken in Grommevoors. En de weer wereldberoemd. Hè? Ja, dat klopt. Oké, dan gaan we weer. De Koelkraker van 2015. En we gaan met die handjes van links naar rechts. Laat ik zien, van achteren naar voren. En we gaan lekker schoentelen. Let's hope ik hemelshalve schot. Zeg nu ik dit wat vragen. Ik vind de vaste ovenkrieg. Daar is niks van gelogen. Mijn kruik die doet al dagen pijn. Mijn stem ganz heis geworden. En ik ben mijn muts verloren. Toen zei ik tegen hem. Is ik in een sneeuw, ik is verzwijden. Die oude wagen
En het is gewoon een gekke maandag. Al moeten we er 364 dagen weer op wachten. Björn van Berkel, Gansgroep vast zit gestumpt op deze Koelkraker 2015. De 2 volgende mannen stonden in 2009 alles op de Brandweer Boetegone boetezitting. Dat ze een prachtig, geveulige soort Valentijnsliedje hadden over een graasboerinke. En dat vonden we zo mooi, zachten we Nick en Jo konden dus zingen. En nou, een paar jaar verder, stonden ze aan de top van de Limburgse vastelovenswereld. En hebben ze een paar weken geleden het LVK gewonnen. Hier zien ze nog eens voor ons. Spik en span uit Zusteren. Zo kom ik door. Geweldig, geweldig. Zoek door, snel in de arm. We gaan zoekeren. De links, rechts. Het is al een jaar geleden. Wie weer hier op het Prinsenbal. Voor het eerste dans gedegen, ik voel de vlinders overal. En nu vandaag het is vasteloven, stond ik met zich in Prinsenpracht. En gaan we dansen op het liedje, dat ons die samen heeft gebracht. Zo kom ik gewoon met z'n allen, iedere dag. Dat ik dit morgen mag. Met deze dans te geven, aan een hemel te leven. Met tegen, zoek door die handje nog in me gaan zweven. Als ik dan zweef, ja. Met mijn harten ding. Om mijn sterren die stralen, kan 100 van horen. Met tegen me aan zoekelen. En verder klinkt als melodieke. De ganse roodstuin om ons heen. Zwijn naar ons vriend die stond te kijken. En naar die klanken om hem ven. De man is kwetst die man in tonen. En onze vorst de kikker lach. En ze zoekelen op het liedje. Dat ons die samen heeft gebracht. Zoekelen gewoon weer. Iedere dag. Dat ik die vragen mag. Met deze dans te geven. En een hemel te beleven. En tegen zoekel die handen nog in me gaan zweven. Als ik dan zweef. Met mijn harten deed. Om mijn sterren die stralen. En de 100 wel horen. En tegen me aan zoekelen. In die nacht. In die nacht. We dansen door deze vastelovensnacht. En allerliefste zoekkoel, nu zit hier aan de beurt. Ik wil direct iedereen horen zingen. Iedere dag. Dat is die vragen maar. Zoekkoel is dat goed. Zoekkoel is dat goed. Zoekkoel is dat goed. Dan gaan we, laat ik horen. Heren, laat ik horen. Met deze dans te geven en een hemel te beleven. Met tegen zoekel die handen nog in me gaan zweven. Als ik dan zweef, met mijn harten ding. Om mijn sterren die stralen, en 100 wel horen. Met tegen me lustig hier zweven. Als ik dan zweef, met mijn harten ding. Om mijn sterren die stralen, en de 100 wel horen. Met tegen me aan. Zoekoel, Zoene Valentijn, dankjewel. Hey! Parapapa, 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 ja, parapapa, parapapa. Dan gaan we, snel beginnen aan. We gaan zoekelen. Links, rechts, links, rechts. Geef me die dag vastelovend, dan volg ik voorlopig niks meer. Maakt het zijn ruim in de hoedke, mijn hart ging al weken te keer. Zoekelen de geuren, dan gaan we met z'n allen. Hey, hey, hey. Zoekelen, weer zo'n springen.
is eigenlijk weer mijn leven. Wie een met de ganse gelijk. Maar het geluk dat ons dit is gegeven. Een bondje is uniek. En de confratine maken aan. Onze prinsje te doet. En dan komt het dus die dag. Het is die dag vastelovend. Wat wil ze nu nog meer? Een druim. Een druim die hier goed kunt. Wie heb je al weg te keer? In het nog wordt dus allemaal van jongs afgeleerd. Wie hier wel beloven, de worst was te loven. Vanavond met een wordt gevierd. Het is nu dag vastelovend. En dan was ik zo cool. We gaan we. Hey, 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 hij gaat ons verroemd door de sloten, zo samen in Rierik. Ik moet er wie zich even niks loten, nog zonder dat Joan is zo chic. Dat gevoel heeft toch in de ring, want dat gevoel brengt ons bier. Dan gaan we zoeken met z'n allen tussen 3 dagen. Het is 3 dagen vastelovend, maar wil ze nu nog meer? Een druim, die hier nu goed komt. Wie heeft geen al weg in te keer? En het nog wordt dus allemaal van jongs afgeleerd. Wie hier wel beloven, ons was te loven, vanavond met een wordt gevierd. Het is 3 dagen vastelovend, en dan al zo cool, moet die handen nog in klappen. En zo cool op 3, zijn de ganse zo cool springen. 2, 1, 2, 3. Wat wil ze nu nog meer? Een druim, die hier nu goed komt. Wie heeft zich al weg in te keer? Heerlijk, dat wordt dus allemaal van jongs afgeleerd. Wie hier wel beloven, ons was te loven, vanavond met een wordt gevierd. Het is 3 dagen vastelovend, en dan ook zin ik wel weer rustig hier. Spik en span doet zuster, dankjewel. Goeie vastelovend door in het Graatsboeren Riek. Via de Twitter komt van alles binnen. Reacties komen binnen van een stand. Is het via hashtag 4 keer de B en dan de Z. Paddeman in Zoepkoel. En ik doe eens actief mee aan het doen. Groeten uit Rooi. Heb ze ook Twitter? Huub? Ik heb geen Twitter, nee. Dat ik zoals heel veel volgers hebben, weet ik zeker. Oh, geweldig, ja. Willen dat allemaal weten, was ik de hele dag thuis. Wat ik de hele dag doen? Muziek luisteren, hel werken en luisteren naar de vrouw. En al 24 jaar in vooraan in de zoek. 24 jaar vooraan genieten. Ieder jaar opnieuw. Nou, kijk mij naar de onzin allemaal. Emiel Vaassen voor de tv, want het is namelijk tijd voor Feest in de Zoepkoel. Luc zit wakker weer met de boetezitting, heerlijk. Wakker weer, hé! En Ton Heerschop zit, de dochter heeft griep. Dus medicijnen geven, samen op de bank boetezitting kijken. Ton, dan moest hem tomaten geven. Goeie tomaten. Lex Adriaan zit, ziet er weer geweldig goed door in Venlo B, de boetezitting. En zo komen ze binnen via Twitter, hashtag BBBBZ. We gaan er heel even zoet even de commissies, dan zien we daar terug.